Het roekt ik nog helemaal net zo heel erg. Proost. Nou, ik zei, doe je nou bij de kamp. Ja, hij had er al. De laatste challenge. De stickers. Even zien of er scootjes binnen die ons eisen pakket voldoen. Ja, want we beginnen dus de hele week op ziek. We staan hier nog in Lemmen, maar we binnen de hele week op ziek best. Nou, scootjes met mooie verhalen, die leuke dingen doen. En ze moeten voldaan aan onze fjouwer punten. Dat binnen. Frieske vlag, gezellige meesken. Goed bier en een goed slierplak voor de bemanning. En dan krijgen ze deze fantastische sticker. Ja, Gerard, wij mochten welkom bij het Zwarte Wief. En wij kregen een bericht. De vlaggen hingen het wel in de mast. En nu komt het punt, wat is dan de vlag? En nou, in het boekje... Oh ja, uit de tienje van Johan van Asch. Johan van Asch. Nou goeie, ik ben Fimke en ik ben een gastvrouw aan boord van Johanna en Elina voor het Zwarte Wief. En doe woest graag zo'n vette sticker had. Tuurlijk. Wij moesten gezellig wezen, hebben we begrepen. Nou, gezellig. En wie had een checklist? Laura en ik hadden een checklist betaald. Klopt. En ik geef even een sjen of je hem daarom voldagen. Oh. Dus dan is het goed, Karre, of net? Ja, vast wel toch? We beginnen op zoek naar een goede biertapper. Ja, die stiet je nice mee. Gezellige meisje. Ja, Die ben ik al helemaal. Ja. Even zwaaien! Nou, dat ziet er gezellig uit. Oké. En een goed slierplak voor het volgende keer. Want een goed slierplak, hoe belangrijk is dat? Ja, dat is heel belangrijk natuurlijk. Iedereen moet goed uitrust wezen. En de grootste vlag van Friesland, hè? Het is geen keer minder, maar du wist natuurlijk, we horen het op het tappen. Ja, zeker weten. Ja, alsjeblieft. Proost. Ja, hier is niks mis mee. Ik vind hem lekker. Wat is het? Hertog Jan, Heineken. Hertog Jan, hè? Een echte kenner. Een echte... En dit Dit baat me gelijk weer zwaar. is een puntje. Check. Oh, Gerrit de Kitty. Oh. Fantastisch. Ja, wij gaan s'nachts willen, dan komt er een weer waarom op stap en dan krijgen we in één keer s'nachts nog een broodje kebab. Dit is zo'n punt, werk is die Mia's voor of Jonnes voor wekkermeidje. Voor kebab, absoluut. Ja. Dit is echt mega groot. Mega, ja. Zeg nou jongen, we rennen hier terug gang en hier een hotel is er niks bij. Een doolhof. Maar het sliep hier hartstikke best. Het is hier oprecht cool. Het is hier heerlijk. Ja. Ja, het is hier echt heerlijk. Dit is een kebabje. Oh, de kebab. Nou, ik moet zeggen, het is nog kinder dan weer de vrouw. Het roekt ik nog helemaal net zo heel erg. Ik ben op Scootjeswest. Ik kan het niet vertellen, Gerrit. Het is niet zo erg. Het allereerste goedkarren scootje! Nou Gerard, we gaan op zoek naar de volgende. Dit is de man van de broek op handen. Pers voorlichter. Bier, kom maar mee. Ja, dus opslag. Jongen. Hij heeft de hele supermarkt leeg geplunderd. We gaan inderdaad even een goede deal sluiten met de supermarkt, ja. Ja, lekker koud weer. Ik vind het heerlijk. Ja, smaakt het goed? Ja, nagenieten, altijd tap. We gaan eigenlijk geen jongen net op stap. En we ben ik nog geen jongen voor 12 euro bed best. Ja, hier ze zat erom dat het heel nieuw ik slecht gaan. Helaas weer duurt net eens daar. En wat is die functie? Leer. En daar gaat het mis. Daar gaan we mis. Ja, blijkbaar ja. Ja, we houden meerdere Friese dingen. Ik ga een Friese tatoeage. Wij haast hem zetten lid. En net Alpevera. Wisten ze helemaal wat het wier? Ja, ik zei, doe je nou bij de kamp? Ja. Toen zei ik, we komen van Friesland. En dat snapte er net, dus toen moest ik het vlagje even schijnletten. En toen had ik me even een oerlutsen. Dus, Ik vind hem akkoord. we zijn in Valskip. Wat hebben jullie met hier? Ik ben mooi. Dit is wel maar dit- maar Gerrit, dit is uniek. Hè? Dit zit echt net iedereen. Ja, maar als je dit is het scooter van Jester Mario, dus dan wist het wel. Hier begint het. Die is zo'n eenhoorn-stijl bed. Ja, mooi onkant, mooi opmaken, valt me niks uit. Volgende. Ja, volgende. Oh, hoor ik Dan dat gaan we ook? iets in Oh ja, ik zeg het. Drie prinsesjes. Draaien En voor mij is die? prinsesjes. Die is van Jurrie Rink, eigenlijk wel bekend als Dirk. En die wil heel graag een kwartet hebben, deze IFK's. En dat is een vlagger. Oh, wauw. Maar nou had ze met het scooterziel, flinke mussels had ze van nodig, stoere man. En ik zie hier alleen maar vrouwelijke dekbedjes. Die stoere man had een hartstikke goede nachtrust nodig. Dus dan wil je wel wat rust in de kop en een beetje rustige kleurtjes. Oh ja. Lijkt hartstikke mooi zijn, joh. De lijstje s'nachts wat in de tekst. Ben je mannelijk hier eigenlijk wel wat kwijt. Hey, goed gedaan! Op naar de volgende. Op naar de volgende. Ja, Gerard, we zijn weer op een oorvolgscootje. Nou, volgens mij ben we net op onbekend terrein. Nee, zeker net, want we zijn hier op de Meentjonne in Heeg en de Eelkje leidt daar en de vrouw Jantje leidt hier. En ik heb hem weer voor je, mijn maat van vorige jaar, hij zit aan de orenkant. Franke, die wist weer waarom. Ja, zeker. Wat een verschijning, hè? Ja, net. Mooi. Ik ben krijg leren een beetje met alles, dus de nette cliënt kan nou weer rond. Dit is alle bemanning. Weer heel vol en een band natuurlijk. Die gaat straks ook spelen. Moet je maar een glaasje bier, hè? Ja, dat proeven we graag. Ja? Ja, Oh, dat mag zeker. graag.
Slagen. Wat is hier het thema een beetje? Pantenprint? Pantenprint, dat is mooi hip, nou. Ik zoom even hierop in. Oh ja, die mooie slippers. De bakken nasi ben ik op. Ja, nou hier hebben we een gedeelte, dat is slieperij. Dat is maar een licht gedeelte, want de meesten van ons die hebben zelf een boot. En wij lezen hier gewoon gezellig, machinaal. Nou, hier een mooi fjouwerman of zo, dus dat valt ik wel mooi. En wat is nou de belangrijkste? Bier, hè? Dat we worst hem graag hebben. Het rent hier uit de hand, meisje. Het rent hier uit de hand. Hij zit er nou. Oh, zo mooi. Ja, meisje, kerst van de stickers ben gewild. Wat bist u? Ik ben Joost, En Joost, wat is... skipper van de avontuur, maar de ploeg het Siepke. Lekker? Ja, goed gekeurd. Oh, dit is ook al zo'n grut, Gerard. Ja. Je leidt die. Oh. Ze moet net filmen. Nee. We doen snel Dat tegen zullen die net, hè? Het liek het, ik nog... Nou, ik moet krijgen het liek het wat opbrommen, maar het wisselt nogal hier. Oh, zo. Je bent al met een hoes? Wat is het die keer? Ja, nou, Nou, poer best. ja, wel mooi toch? Ben je goed keurt? Dan ben je zo goed keurd, hè, Laura? Absoluut. Gefeliciteerd! Oh! Ik vind het wel weer een leuke, unieke actie van een scootje. De ene die doet een dekbeddenwedstrijd onderling. Ja. Deze die gaan zo'n hele prijsdrukking. Klaaifeesten. Verklaaifeesten, dus dat is heel leuk om te zien. Dus je gaat alles deze weekend. Gerard, wat gebeurt hier nou? Ze doen dus die prijsdrukking en dan zochten ze dan een host voor. Nou, En dan vregen ze Of dan? nee, een host, een assistent. Zo, en een betere assistent kerst natuurlijk net vinden. Zo. Wat is dit hier nou te gebeuren? Ik denk, wie moet even wat prijzen nu drukken, maar het wordt nog een heel serieus gebeuren. Einde IFKS, einde challenge. We hebben de leukste escape voor. Zeker, en net alleen het leuke escape, ik leuke verhalen, leuke mensen leren kennen. En iedereen die we net voelen hebben, die is waarschijnlijk krek zo leuk. Alleen dan gaat die weer gewoon heel druk met horen dingen. Ja, snap ik wel weer. Gerard, heeft ook genoten van IFKS. Bist ook krek zou verelen worden op de IFKS, dus ik hou rond hier. Zeker weten, het was echt ontzettend leuk en nu had je hem witlogen, het was echt leuk. Nou, dan sluiten wij hem aan. Stiekem hebben wij dit bierkoop bij, dus die drinken we nog even op. Bedankt voor deze gezellige weekend. Ja. En ik hoop tot we horen hier, toch? Yay! Hey yo!